Er wordt vaker vrijwilligerswerk gedaan. Maar het NL Doet weekend is toch specialer. En we hebben nu op meerdere plekken NL Doet projecten lopen. Soms met de vrijwilligers die we al hadden. Maar het leuke van NL Doet is dat heel veel mensen zich aanmelden juist vanwege deze activiteit. En vandaar dat we nou ook met vrijwilligers hier op de berg aan het werk zijn. De gouverneur en zijn team van de provincie waren bezig met snoeiwerkzaamheden. Maar met een speciale reden. Wat hebben ze gedaan? Ja, nu neem je natuurlijk. Nee, ik heb nog één nodig. Het is hier een groeve, dus een gat in het landschap. Een mooie zuidhelling, is extra warm en droog. En dat zijn plekken waar bijen heel graag nestjes maken en waar ook veel bloemen staan waar ze hun voedsel kunnen vinden. En in het verleden heb ik hier als vrijwilliger bijen geïnventariseerd. En het blijkt dat er hier heel veel bijensoorten zitten. In Nederland hebben we er ongeveer 370 verschillende soorten. En hier zitten er royaal meer dan 100 en een aantal hele bijzondere die momenteel binnen Nederland alleen van dit hellingje bekend zijn. Het was niet makkelijk om je evenwicht te houden op de steile berg. Toch vond de gouverneur het leuk om te doen. Nou, het gaat eigenlijk prima. Het is meer je evenwicht bewaren, maar goed. Nee, maar het gaat uitstekend. Je ziet wat van helling we al kaal hebben gemaakt en dat voor de bijen, dus dat lijkt me heel goed. Ja. Bovens doet ieder jaar met zijn team mee aan NL Doet, maar nog nooit op zo'n speciale locatie. Het is overigens al de 6e keer dat we doen, dus het 6e jaar. En dat is iedere keer weer een hele mooie ervaring. En we hebben van alles al gedaan. Dus en dit is wel de eerste keer dat we echt iets in de natuur doen, maar het is mooi werk. Ja. Ja, goed hè. Dus lekker klimmen en snoeien. Dus ja, het gaat goed hè. Ja. Dat ik het gewoon leuk vind om toch zeker 1 keer per jaar in te zetten voor een goed doel. Ja. De heuvel is gesnoeid en klaar voor de bijen, zodat planten, bloemen de komende lente weer de kans krijgen om te groeien.